De herdenking van de Internationale Dag der Inheemsen moet volgens vicepresident Ronnie Brunswijk de inheemse bevolking dichter bij elkaar brengen. De herdenking vond in klein verband plaats in Palmertuin. De vertegenwoordigers van de verschillende inheemse organisaties hebben aan de vicepresident gevraagd het pad van dialoog te blijven behouden. Vooral wanneer het gaat om het grondrechtenvraagstuk van de binnenlandbewoners. De vicepresident gaf aan dat hij zich sterk zal maken voor dit vraagstuk. Het is nou een dat hij zonder een samenwerking van ons, maar zij zijn naar binnenland om een mankere ontwikkeling komt. En ik kan tegen u, ik maak me heel sterk die grondrechten vraagstuk. Vanaf 2005 doen we de regering met feedback grondrechten. Voor het jaar grondrechten komt tot stand. En ik kom hier ja zo. Ik heb een met de Timboy, dat inderdaad misschien denk. Dus ik heb ook een foto inderdaad. Naar grondrechten ben ik het niet. Maar ik kan tegen u dat ik had beloofd dat de vicepresident binnen een jaar we kiezen grondrechten. Maar binnen een jaar inderdaad, regering zei, we hebben bananen werken voor grondrechten. We gaan naar het parlement en we zeggen dat een jaar is niet tapoe. December ne doro en oké mi na mataki wana parlementade na parlemente bepaal wana kmokana rekere ukeer goed ba ja. Volgens Gunter Jona, ondervoorzitter van de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname, de FITS, is het thema van de VN met het uitroepen van deze dag dat inheemse volkeren qua ontwikkeling niet achtergelaten mogen worden. In alle opzichten qua ontwikkeling om ons er ook bij betrokken. Een onzekerheid zijn een inheemse gemeenschap Abi zijn kweken door de jaren heen dus behoren tot het verleden. Twee jaren dat de inheemse ontevreden dan de kweken na afasva regering op regering hoe beetje zijn behandeling met Adiso. Maar in feite, dat op een moment die zie, dat we vieren dat afstand is op elkaar. Yosina Aluma, voorzitter van de stichting Amazone Mark, die verantwoordelijk was voor de activiteit, is niet tevreden met de plek die de inheemsen innemen. Wij willen ook ontwikkeling, maar geef mij de tijd. Geef mij de tijd om mijzelf te ontwikkelen. Ik wil ook niet achterblijven. Ik moet niet gestuurd worden om dingen te doen wat ik niet kan. Ik moet het langzaamaan oppakken. Zoveel dorpen, al die dorpen waar het komt. Het dorp Galibi heeft geen stroom. Die heeft geen goede water. En nu, met de vervuiling, mijn hart huilt. Ik huil als ik aan de Marwijnen rivier vaar. Alleen maar petflessen. Hoe gaan wij dat op? Naast de herdenking van de Dag der Inheemsen is het ook 131 jaar geleden dat de eerste Javanen voet aan wal in Suriname hebben gezet. De Stichting Vereniging Herdenking Javaanse Immigratie, VHJI, heeft vanmorgen dan ook kransen gelegd bij het monument te Sanabudaya. Bestuurslid Stanley Sidoel hoopt dat de voorouders trots zijn op hun nakomelingen voor wat zij hebben bereikt. Laten wij de juiste keuze maken als het gaat om het harmonieus en respectvol met elkaar omgaan in dit land. Op deze dag, waarop Javanen 131 jaar van hun aanwezigheid in Suriname vieren, roep ik alle Surinamers op om onze diversiteit in cultuur, religie, etniciteit en opvattingen te koesteren als kracht en bron voor ontwikkeling en vooruitgang. En niet te zien, hoe groot de verleiding daartoe ook is, niet te zien als tegenstellingen. Volgens ambassadeur Julang Putianto van Indonesië is er zonder twijfel een historische verbondenheid tussen de twee landen. Minister Brontosumohadjo van Binnenlandse Zaken zegt
dat de Javanen behoren tot de vier grootste bevolkingsgroepen van Suriname en als natie een gemeenschap vormen. Wat ons alle samen bindt is de liefde voor dit mooie land Suriname. Wij vormen samen het land Suriname. Een land niet slechts verenigd door verschillende etniciteiten of geloven, maar ook door de principes van kansen, gelijkheid en vrijheden vervat in onze grondwet. Het nationaal bevolkingsbeleid van de regering zal op lange termijn bijdragen aan de sociale en economische ontwikkeling van het land, waarbij ieder wordt meegenomen. No one will left behind. Naast Sanabudaya zijn er ook kransen gelegd bij het monument te Marienburg ter herdenking van 131 jaar Javaanse immigratie in Suriname.